dus nu de tijd is om elkaar verhalen te vertellen en elkaar te luisteren en bewust van zijn. En dat is wat je volgens mij ermee kan doen, Ronnie. Brian Heerman, goeiedag. Goeiedag, Ronnie. Hoe staat het leven? Het meeste gaat goed. Ja, ik zeg altijd maar, in better times, been worse times. Ja. Want ik denk dat, wij kennen elkaar wat langer. En dit is de derde crisis die we meemaken als ondernemer. Dit is er wel eentje die weer van een hele andere orde is dan destijds de dotcom-crisis en de kredietcrisis. Ja. Maar hanging in there. Het gaat eigenlijk door de omstandigheden helemaal niet zo heel slecht, moet je eerlijk zeggen. Maar het is wel, het is natuurlijk wel, wel spannend en een bijzondere tijd. Dus dat is het zeker. Ja, zometeen wil ik daar meer over weten. Maar laten we eens, want jij gooit hem voor, dan kop hem ook maar in ook. Van, misschien wel leuk om, als een beetje oude rol in het vak, waar kennen wij elkaar van? Zeg maar? Want jij noemt die dotcom-crisis, maar begin eens even met het begin, zo'n beetje. Nou, wij kennen elkaar eigenlijk vanuit mijn allereerste serieuze baan. Destijds bij Valkiezer, midden jaren 90. Ik meen dat het, begin jaren 90, sorry, ik denk 91 dat wij elkaar hebben leren kennen, schat ik zo in, eind 91, begin 92. Toen het allemaal nog multimedia heette, dus dat is onze achtergrond, daar kennen we elkaar dus van. Produceerden we mooie interactieve producties op een disc, ja. CDI en CD-ROM. En later heb ik ze halfwege de jaren 90, 96, heb ik een van de eerste interactieve marketingbureaus opgericht, zoals het heet, Bookmark. Ja. Toen noemden we het overigens nog new marketing, maar feitelijk hielden we ons bezig met marketingconcepten, gebruik maken van een nieuw fenomeen, internet. Het bureau Bookmark in 96 opgericht, of 97 opgericht, sorry. En dat heeft de dotcom-crisis overleefd als een van de weinige partijen. In 2005, toen bestonden we nog met een mannetje of 80. Zijn we gekocht door toen nog Aegis Media, nu beter bekend als Dentsu Aegis. Ja. Uiteindelijk is mijn bureau Bookmark opgegaan binnen die organisatie. Wat beter bekend staat dan iProspect of Isobar. Dus een beetje 50-50 is dat verdeeld uiteindelijk. En ik heb binnen Aegis tot en met 2010, of tot 2010, heb ik in de directie mogen zitten, verantwoordelijk voor alle digitale activiteiten binnen de groep in Nederland. En dat was toen de tijd, was het Isobar, iProspect en heel veel kleinere labels die eronder hingen. Hey, en door die deal met Bookmark, hè, was je toen binnen? In welke zin? Financieel. Ja, goed, laat ik zo zeggen, alles is relatief. Het geld wat je verdient kan je ook heel snel weer opmaken, zeg ik altijd maar zo. Maar als je heel voorzichtig doet en je verstand een beetje gebruikt, dan kom je heel ver. Dan was je vanaf dat moment, had je het eindelijk wel kat in het bakkie, zeg maar. Hangt vanaf of je wat voor katten je wil houden. In. God, wat zijn Nederlanders toch altijd spaarzaam over dit soort informatie. Nee, laat ik zo zeggen. We hebben het bedrijf gewoon voor een mooi bedrag kunnen verkopen. Zeker in die tijd. Ik heb daar nog overigens nog een paar jaar met heel veel plezier gezeten. En in 2010 ben ik afgezwaaid. En toen hebben we ook weer contact gehad, Ronnie. Omdat ik toen onder andere bezig hield met het oprichten van een fonds in Afrika. Ja. In digitale projecten. En in Afrika het IFA Fund. Dat heb ik samen met Vincent Kouwenhoven opgericht. Dat was een verschrikkelijk leuke tijd. En inmiddels zijn we een aantal jaren verder. In 2014, moet ik zeggen, ben ik daar uit het actieve management, fondsmanagement gestapt. Omdat we eigenlijk geen geld meer hadden om te investeren. Dat was vooral het managen van de bestaande investeringen. Dat heeft Vincent voortgezet. Ja. En toen ben ik eigenlijk weer begonnen van scratch met een nieuw bureau. Uber Connected, dat heel snel gefuseerd is weer met een activatiebureau, merkactivatiebureau Goud. Dat heet dus Goud Uber Connected. Heel lange naam. Belachelijk lange naam. Klanten korten dat al heel snel af tot GUK. Ook GUK. GUZ. En dat hebben we maar zo gehouden. Dus wij zijn GUK Agency. En dat is uiteindelijk ook weer verkocht in september 2019 aan Intracto Groep. Grote Belgische digital agency netwerk of bureaugroep. Ja. Zeggen. Daar zijn we sinds september 2019 onderdeel van. En op dit moment ben ik vooral verantwoordelijk voor de uitbouw van het Intracto
groep propositie in Nederland. En specifiek even vooral in Amsterdam en omgeving, om daar middels buy and build als onderdeel van het M&A-team partijen aan te sluiten. Hey, goede timing om je hut te verkopen september 2019. Ja, dat de timing, dat of een goede timing is, weet je achteraf. Maar ik ben het wel met je eens dat als we een halfjaartje later die gesprekken hadden gevoerd, dan was waarschijnlijk de situatie anders geweest. Niet zozeer dat het met ons zoveel slechter zou gaan, maar de wereld is toen wel veranderd. En je ziet dat er toch weer een andere dynamiek is. Wat is de dynamiek is in het marketinglandschap anno 2020? Nou ja, kijk, weet je, het grappige is, ik zit in een tweetal appgroepen, eentje van de VEA en eentje van de IAB. Daar zitten allerlei bureaudirecteuren in van verschillende hoeken. En vanuit de VEA zitten natuurlijk ook wat partijen die misschien wat meer uit een traditionele hoek komen. Nou, wat ik eigenlijk zie, is dat wat iedereen ziet, is dat, en nogmaals zonder iedereen over één kam te scheren, want je hebt zeker ook uitzonderingen die het gewoon hartstikke goed doen, ook ondanks de situatie. Maar die partijen die toch wel heel erg campagne gedreven zijn, heel erg toch vanuit hun core business, met name de traditionele media, de kern is, die hebben het toch over het algemeen wat lastiger dan partijen die in de digitale hoek zitten. En binnen die digitale hoek zie je dat partijen die zich met name bezighouden toch met development, met platformontwikkeling, eigenlijk de dingen die ongoing zijn, die hebben wat minder last, of eigenlijk geen last van de situatie. En partijen die heel erg weer campagnegedreven werk doen, die hebben gewoon weer wat meer last van het verhaal. Dus dat is een beetje wat je ziet. En je ziet eigenlijk dat ik zie een aantal golven. Toen de coronasituatie net uitbrak en de lock-in net startte, toen merkten wij zelf ook, en als je met iedereen sprak, de eerste week was vooral heel spannend, verwondering, wat gaat er gebeuren? Maar je kon redelijk teren op je lopende orderportfolio. Ja. Ja, en toen begonnen eigenlijk de eerste klanten die op de rem begonnen te trappen. Shoots uitstellen, budgetten eventjes inhouden. Dat effect zag je voornamelijk, denk ik, bij heel veel partijen in de maand april en mei. Mm-hmm. Nu zie je wel weer soort of partijen die roepen van, dat is weer wat licht tijd van de tunnel, omdat ook aan klantzijde vanuit een nieuw soort situatie partijen toch weer bezig zijn met de toekomst. Dus wordt er wat aangezwengeld. Dus dit is een soort golfbeweging. Ja, ik vind het lastig om te voorspellen. Ik schaam me niet tot de mensen die zeggen, ik weet of ik denk te weten hoe het gaat lopen. Dat is echt anders dan, vind ik, de dotcom-crisis en de kredietcrisis. Bij de dotcom-crisis was het fucking simpel. Het stopt van de een of andere dag. Wilde niemand wat te maken hebben met internet, want we waren allemaal cowboys. Dus dat was heel makkelijk. Dat was gewoon Er moest wat lucht uit ook, zo links en rechts. Dat was heel duidelijk en dat was heel heftig. En dat was relatief kort. De kredietcrisis kon je redelijk technisch benaderen. Kon je heel goed kijken naar hoe loopt dat. Het is natuurlijk een veel bredere situatie die ook veel analytischer bekeken moet worden. Maar deze COVID-19 situatie, waarbij mensen zich afvragen van komt er een tweede golf? Wat voor effect heeft het weer? Wat gebeurt er met de economie? Is het nou 6% krimp of is het meer? Wat gebeurt er nou in Q1, Q2, Q3 volgend jaar? Mm-hmm. Het is een ander soort dynamiek. En ik vind het lastig, echt oprecht lastig om daar scenario's op te maken. Want elk scenario die wij in ieder geval de afgelopen maanden hebben gemaakt, is er net even iets anders uitgekomen. Dus het is vooral, denk ik, de flexibiliteit, de agility die je hebt als organisatie om met veranderende situaties om te gaan. En de partijen die dat het beste kunnen doen en niet bang zijn om beslissingen te nemen, die zullen het sterkst eruit komen. Ja, want het is allemaal heel onvoorspelbaar, hè? Dat merk je ook gewoon. Wat ik in mijn branche nu merk is heel erg, er gebeurt wel heel veel, maar het is heel erg korte termijn. Dus waar ik in het verleden nu al wist dat ik in november volgeboekt was, zeg maar, is er nu natuurlijk geen partij die zegt, hey, we gaan half november een congres organiseren, omdat die wereld zo onduidelijk is. Hoe zie jij dat terug in jullie workload, zeg maar? Herken je dat? Is het ook echt korte termijn werk en minder lange termijn? Nou, het mooie ervan is, en daarvoor zeg ik van dat wij er eigenlijk wel redelijk goed doorheen fietsen, is dat wij, en als ik me echt beperk even tot GUK zelf, en ik heb het even niet over Intracto breed, maar als ik me echt beperk tot GUK, dan zie je dat wij eigenlijk twee dingen hebben waarvan ik denk dat het voordelig is in deze tijd. Ik denk size. Size does matter. We zijn een relatief groot bureau. Met iets meer dan 100 man sterk zie je dat je toch wel wat met een mooie klantenbase
En die te omzet en bureauinkomen kun je best wel wat klapjes opvangen. Dat is een hele mooie mix van klanten. Mm-hmm. Daar waar je ziet dat klanten echt klappen krijgen, zie je dat bij sommige andere klanten, ja, die kunnen, misschien plastisch gezien, het geld uit de muur spat. Als je kijkt naar de supermarktwereld, die hebben niet heel veel te klagen op dit moment natuurlijk. Maar zit je meer in, bijvoorbeeld bij een RAI, dan heb je natuurlijk wel weer een andere discussie. Yep. Dus daar een soort diversiteit in portfolio, en dat heb je met size, dat helpt. Ja. Ook de diversiteit als het gaat om dienstverlening helpt. Kijk, om daar weer op door te pakken, het eerste wat natuurlijk gebeurde met COVID was dat alle tv-shoots werden gecanceld of uitgesteld. Simpelweg gewoon niet kon. Dat is iets natuurlijk waar je een min pakt. Maar aan de andere kant zagen wij ook dat op het gebied van social conversatie bijvoorbeeld, dat ook onderdeel van ons verhaal, een stukje social care, een stukje webcare. Ja, daar zag je gewoon dat zeker bij een aantal klanten die veel meer online natuurlijk aanvragen kregen, mensen minder naar de retail gingen, maar meer online zich gingen oriënteren, meer online contact zochten, dat daar de volumes uit, die gingen zo hoog, dat we daarop moeten bijschakelen. Ja. Dus het is wij hebben het geluk dat we niet alleen een mooi diverse klantportfolio hebben die min of meer of minder last hebben van corona, maar we ook in onze portfolio van dienstverlening zie je dat we dat ook mooi kunnen opvangen. Daar waar we minder kunnen we ergens anders weer plussen. Maar grosso modo, wat is de uiteindelijke balans? Gaat die dan gewoon de plus in? Of ga je toch Nee. Ik zou liegen als we de plus in gaan. Ja. Dat is klaar. Ik denk dat wij echt koersen dit jaar, en dan praat ik echt over GUK. Wij koersen echt wel op een soort van consolidatiescenario ten opzichte van 2009. Mm-hmm. Daar gaan we de groei die wij de afgelopen jaren hebben kunnen maken, die gaan wij niet halen. Dat lijkt mij, tenminste daar ga ik niet van uit. En wij sturen nu elke maand echt wel op een scenario dat richting 2019 cijfers gaat. En nogmaals, daar waar wij tot en met 2019 maakten wij een aantal forecasts, reforecasts per jaar. We begonnen forecasts te maken voor dit jaar ervoor. Dan deed je nog een keer een reforecast ergens in april. Dan deed je nog een reforecast ergens rond de zomer. En dan wist je na de zomer, wist je min of meer wel wat je ging doen. Nu maken we eigenlijk letterlijk elke 2 weken maken we de balans op. Omdat klanten, die kunnen ook zomaar weer een keutel intrekken. Maar aan de andere kant opeens zeggen van nou, we gaan het wel doen. Het is ook een stukje onvoorspelbaarheid daarin in onze branche. Ook, wat jij net aangaf, ook voor ons geldt. Dus wij zijn veel dichter op de bal. En we sturen het. Maar voor zover ik nu kan zien en inschatten, dan zullen wij sturen op een scenario van 2019. Je spreekt over een buy-and-build strategie. Staat die dan tijdelijk even on hold? Of hoe werkt dat? Nou, in de eerste instantie was wel de eerste reactie was op de remtrappen. We waren, om heel eerlijk te zijn, heel close bij closing van 3 partijen in april en in mei. Het effect is wel geweest dat we bij die 3 partijen wel hebben gezegd hebben van joh, weet je, zullen we heel eventjes zullen we heel eventjes de tempo eruit halen en kijken hoe de komende maanden lopen. Want dat is absoluut een feit. Ik ben toen ook heel bewust niet heel actief meer naar buiten gegaan. Ik ben chief koffie drinken, zeg ik altijd maar. Ik drink verschrikkelijk veel koffie met iedereen. En ook de virtuele kopjes koffie heb ik toen heel eventjes vooruitgeschoven. Lopende gesprekken hebben we heel eventjes in de pauze gezet. Maar ik moet je eerlijk zeggen, dat was maar een periode van 3 weken. En toen merkten wij eigenlijk misschien moeten we wel in gesprek blijven. En eigenlijk weer 2-3 weken daarna toen we vanuit Intracto breed merkte van we hebben eigenlijk de boel wel heel goed onder controle. Mm-hmm. Maar niet het jaar draaien wat we hadden gehoopt. En we gaan zeker niet die groei laten zien, maar die we normaal laten zien. Maar eigenlijk is de boel heel goed onder controle. Dus toen hebben we de boel weer gewoon eigenlijk opgepakt. En ik zit nu weer volop, inmiddels nu ook weer fysiek, moet ik zeggen, volop in gesprek met partijen. Ik heb de afgelopen 2 weken bijvoorbeeld al een fysiek gesprek gevoerd met een partij of 14. Dus dat is eigenlijk wel weer wat actief speelt.
Tot slot, jij liet je vorige week, was het volgens mij, wat je normaliter nooit doet, maar redelijk uit over, even een heel ander probleem, even andere onderwerpen mee af te ronden, over het hele Black Lives Matter verhaal. Hoe zit jij daarin? Want als je ook naar de reclamewereld kijkt, kan me voorstellen dat er nogal wat in je omgaat, nou dit zo allemaal over de hele wereld heen raast. Hoe zie jij dat? Nou kijk, om te beginnen, ik denk dat je refereert aan, aan het stuk wat ik geschreven heb op LinkedIn en op Facebook. Ja. Ja, moet ik eerlijk zeggen, ook tot mijn grote verwondering enorm is opgepikt. Het is echt iets van 130 keer gedeeld of zo op verschillende platformen en heel veel gelezen en heel veel geliked. Ja. Normaal gebeurt me dat niet. Dus kennelijk heb ik iets opgeschreven wat mensen raakt. Ik heb het heel erg echt vanuit mijn eigen perspectief geschreven. Mm-hmm. Het perspectief is van iemand waarvan heel veel mensen denken van die zal er geen last van hebben. Of die zal het allemaal niet hebben meegemaakt in zijn leven. En dan waarschijnlijk door het feit, dat schreef ik ook door mijn licht Amsterdamse tongval, zullen we maar zeggen. En het feit dat ik het meer dan gemiddeld goed heb misschien dan een ander. En eigenlijk heb ik opgeschreven wat ik al bijna mijn hele volwassen leven gewoon vertel. In een hele kleine kring wel te verstaan. Of als het een keer zo uitkomt of de discussie gaat die kant op. Of de context is daar, dan wil ik dat wel eens vertellen aan mensen. Maar ik heb eigenlijk, moet ik eerlijk zeggen, natuurlijk niet heel erg op de barricade gestaan. Om dat verhaal ook heel breed te delen. En nou, ik merkte wel, ook aan mezelf, dat het momentum er eigenlijk wel is. Ik denk dat de geest uit de fles is. Ik denk dat er een aantal dingen gebeurd zijn, los even wat er in Amerika gebeurd is, maar ook hier in Nederland, met de Belastingdienst en ook met de politie en in andere instanties, dat je ziet dat veel meer mensen zich uitspreken en durven uit te spreken. De tijden zijn ook veranderd. Ik denk dat als ik hetzelfde post had geschreven 10 of 15 jaar geleden, had ik veel meer problemen er ook mee gehad, denk ik. Dus de tijd is ook anders. Ik heb letterlijk, dus was letterlijk in een opwelling, is ongelogen. Ik kreeg voor de zoveelste keer letterlijk de vraag van, ja, maar het valt toch eigenlijk allemaal wel mee, want jij hebt daar toch nooit mee te maken gehad. Toen ik dat voor de zoveelste keer had in dat verhaal, toen dacht ik, maar ik schrijf het gewoon maar eens even op. En dat heb ik bijna in één take in nog geen 20 minuten opgeschreven. Een brain dump. Ja, en dat heb ik gewoon opgeschreven en dat heb ik toen gepost. Ik vond het ook wel eng, moet ik eerlijk zeggen, om dat te doen. Ik heb het eerst gepost op Facebook, omdat ik het meer een persoonlijk verhaal vond. En daar kreeg ik zoveel reacties op, dat ik toen ook de moed heb verzameld om dat ook te delen op LinkedIn. Want jij kent me een beetje, ik zal het niet heel snel doen. Nee. Maar ik ben heel blij dat ik het wel heb gedaan. Want wat mij wel opgevallen is, nog los van het feit dat het zo verschrikkelijk veel gedeeld is, dat het kennelijk bij heel veel mensen toch ook een enorme eye-opener was. Die waren er zo echt niet bewust van. En daar raak ik natuurlijk wel de kern van waar we het natuurlijk over hebben. Mm-hmm. Dat is dat wij, en dat heb ik een beetje gestolen van een goede maat, John Oliveira. Die zegt van, joh, luister, het is gewoon mazzelof. We zitten gewoon nu in de fase dat van onbewust onbekwaam. Mensen die zijn zich niet bewust van de dingen die ze doen, of de dingen die ze zeggen, of de dingen, hoe ze naar dingen kijken of denken. Puur en alleen omdat het zo geconditioneerd is in onze brein. We hebben decennia lang dingen gezien. Het is in de overlevering zo geweest. We zien dingen in de media, we horen dingen. Dus dan is dat onbewust dus zo. Wat is dan onbewust zo? Nou ja, je hebt een stukje gelezen. Ik bedoel, als jij en ik samen ergens heen zouden gaan en de mensen zouden ons niet kennen, dan durf ik te wedden dat onbewust mensen in eerste instantie denken dat jij de baas van de tent bent en niet ik. Precies, de portée van jouw verhaal is eigenlijk, je hebt er eigenlijk, ik wil niet zeggen continu, maar daar eigenlijk wel. Je wordt continu geconfronteerd met het feit dat je een andere kleur hebt als ik. Dat is wat, dus als ik het even heel erg plat sla, toch? Nou ja, kijk, het is er altijd. Ja, precies. Je hebt er continu last van, dat is een andere vraag. Nee, ik heb er niet last van. Wij hebben ook met elkaar samengewerkt, Ronnie. Dat weet je ook. Ik weet dat jij ook graag grapjes maakte over mijn huidskleur. Ja.
En ik weet, ik ken je ook wat langer. Ik ben bij jou in privé ook nog thuis geweest en lekker gegeten en alles. Dus ik weet hoe jij als mens erin zit. Alleen ik had toen niet misschien het lef om daar een punt van te maken. Gewoon heel simpelweg, omdat het gemeengoed was. En je kon makkelijker een grapje maken. Alleen het punt was, mensen konden zich heel moeilijk begrijpen wat het toch met je doet. Als je een grap maakt over van, goh, Brian is binnen, goed op mijn portemonnee letten. Ja, maar luister Brian, dat was mijn slotvraag, maar je kaapt hem weg. Want dat had ik je nu in, want ik zit daarmee. Niet dat ik nou, ik ga geen excuses aantrouwen, misschien wel, maar ik weet niet goed hoe ik daarmee om moet gaan, weet je. Dus een vraag aan jou, hè, van precies waar jij nu aan refereert. Dat zijn grappen die zijn ook zo over de rand, dat het in mijn ogen ook absoluut, ik zag dat als humor. Met iemand die ik gewoon graag mocht, net zoals dat ik Stef mocht of jou mocht of wie dan ook mocht. Maar jij hebt dat dus ervaren als gewoon enorm niet prettig. Nou kijk, weet je, op een gegeven moment als je 10 keer of 20 keer of 100 keer, niet van jou hè, alleen, maar als je dat gewoon vergelijkbare grapjes of opmerkingen hoort, in combinatie met het feit dat als ik een lift binnenstap, en er staat een dame in die lift en die en net eventjes het oogschijnlijk haar tasje wat steviger is vastpakt en een stapje naar achteren zet, wat gewoon waar is, het is geen onzin. Weet je, dat telt het wel op. Kijk, hoe je ermee omgaat, dat is natuurlijk een tweede discussie. Kijk, en ik heb vaak genoeg meegemaakt dat ik, en dan kan ik mezelf ook zeggen, dat ik zeg, nou schaam je misschien ook voor. Ik heb vaak genoeg meegemaakt dat ik dacht, maar nou moet ik er wat van gaan zeggen. Ja. Dat ik het niet leuk vind. Alleen dan is natuurlijk de druk in zijn omgeving, waarbij mensen denken van ja, maar je moet niet zo uitsloven, want ik bedoel er helemaal niks mee. Stom maar een geintje, lul niet zo. Ja. Weet je, dan is dat ook wel weer een drempel om dat te doen. De tijden zijn veranderd. Ja. En ook ik ben veranderd daarin. En ook ik durf me daar wat meer uit te spreken. Dus om nou te zeggen dat ik er heel veel last van had, Ronnie, nee, dat is het niet. Of ik het heel leuk vond, nee, dat ook niet. En ik probeerde altijd mensen in een soort bepaald totaalbeeld te kijken. Dus heb ik ook naar jou gekeken. Want ik heb jou niet alleen als een heel gewaardeerde collega altijd ervaren, maar ik vond jou gewoon wel leuk vet in dat verhaal. En aan dat soort dingen was jij niet alleen in. Dus kennelijk was dat iets wat toen in al die jaren gewoon ongestraft gebeurde. En ik denk dat nu dat mensen, en dat is het tweede deel, en dat is mijn antwoord op jouw vraag, wat moet jij doen? Ja. Ik weet niet of jij wat moet doen. Wat je niet hoeft te doen aan mij is excuses aan te bieden. Dat voelt ook niet zo. Want dat is ook zoals ik in die tijd er anders in zat en misschien de dingen niet durfde te zeggen terwijl ik het wel had moeten zeggen, was jij gewoon ook niet bewust van wat het met andere mensen doet. Nee. Ik denk dat wat deze tijd ons leert is dat, en dat bedoel ik dus van om nogmaals mijn vriend John Olivier te quoten. We zitten nu echt in een fase dat we van onbewust onbekwaam, wat jij toen de tijd was, nu naar een fase gaat dat jij gewoon bewust onbekwaam bent. En dat betekent dus dat je weet dat je er iets aan moet doen. En dat je er alert op bent. En dat je beter nadenkt. En dat je hier wat gevoeliger voor bent. Voor de situatie. Dat je je beter kunt inleven in hoe een ander zich daarin voelt. En dus die grappen of die opmerkingen niet meer maakt. En dan ga je naar een volgende fase inderdaad. En dan ben je gewoon, in mijn optiek, ben je dan bewust bekwaam. En we zitten in een ideale wereld als iedereen onbewust bekwaam is, dat het gewoon helemaal niet meer uitmaakt, dat je er niet meer over nadenkt en dat het gewoon niet meer voorkomt. Ja. Maar dat zal in mijn leven niet meer plaatsvinden, vrees ik. Maar ik ben eigenlijk al hartstikke blij dat we nu met z'n allen, denk ik, een moment te pakken hebben om van die eerste leerfase en de tweede leerfase te gaan, van onbewust onbekwaam naar bewust onbekwaam. En dat dus nu de tijd is om elkaar verhalen te vertellen en elkaar te luisteren en bewust van zijn. En dat is wat je voor mij ermee kan doen, Ronnie. Ik ben blij dat je dat zo zegt, want ik ben ook blij dat je er zo over nadenkt. En ja. Weet je, dat je een perfect leven gaat voeren, dat je niemand, dat doe ik ook niet. Ik zal ook ongetwijfeld daarin met mijn vooroordelen zitten en onbewust dingen doen. Maar ook ik ben daarmee bezig geweest. Alleen het grote verschil is, ik heb er misschien iets meer mee te maken gehad dan jij. Ja. Ja, nee, jij helpt mij wel op weg, dankjewel. Ik bedoel, voor mij was het tot voor dit gesprek zat ik erin als van ja, maar jongens, dat is gewoon humor. En nu besef ik me, eigenlijk al een tijdje hoor, maar ik bedoel, ik heb nooit zo met massa dingetjes, dus ik word nooit zo geraakt door de grote demonstraties, maar wel door zo'n gesprek. En denk van ja, het is dus niet alleen maar een grapje, zeg maar. Tenminste, niet voor jou. Dus dankjewel.
Dat hebben we dan weer van elkaar geleerd, Brian. Ik heb in mijn leven al zoveel van jou geleerd, Ronnie, weet je. Dus eigenlijk alles wat ik weet heb ik van jou geleerd. Flik toch op, man. Zijn we klaar? Nou ja, jij bent de baas hier. Dus, ja, ik vind het een mooi, ik vind het een mooi gesprek. Ik ga hem hier zo'n beetje afsnijden als we elkaar zo meteen gedag hebben gezegd. En dan vind ik dat we met z'n tweeën een prachtig waardevol gesprek hebben gemaakt. Wat mij betreft de hele wereld mag zien. En dat vind ik ook. Zo voel ik het ook, Ronnie. Dank je wel ervoor. Oké, graag gedaan. Hoi, man. Bye. Thank you.